Ja, waarom zit minder creatief dan op momenten dank alleen worden geschreven het equivalent van 10 albums over 1 jaar. Want muziek, mijn kameraad, mijn vrouw en maakt mijn leven leefbaar. Ik zie minder eenzaam leren van de leerstof in uw scheelal. Mijn levensdraad hangt vast aan de dood, maar biedt geen weerstand. Want alles kent een einde, zo dus fuck, ze had het eenmaal. De sterkste soms te zwak, dus slot de bluff de pot breekbaar. En meestal komt het beste voor het moment dat je gereed vraagt. De meeste woorden hoor ik vliegen dat het stil is. Weet dat luisteren en horen in mijn ogen groot verschil is. Er zit vast een pluspunt en iets dat voor je om te min is. Een geheel vermenigvuldigd, ja dat ik deel van ik is. Waarom en hoe of wat is er wel antwoord op mijn vraagstuk. Stiekem moe omdat niet maffen, of is alles juist te lastig. Enkel woorden schat nodig voor te klappen. Of zit mijn tong in de knoop en mijn brooddoos vast. Ze zeggen hoop doe leven, maar doe hoop ook lachen. Voel me vrij op zee, maar wij aan de boot ontsnappen. Ze zeggen dat ik slim zie, best dat ik niet goed snappen. Waarom vrede vechten in de bloedbad. Ze zeggen stop die shit, omdat het in mijn leven niet past. Puur ruims heb je gevel dan de meesten niet snappen. Zo wat dat vindt, ik ken gezwegen in mijn graf. De woorden dat je deur hebt, ik lever geplakt. Ze zeggen stop die shit, omdat het in mijn leven niet past. Puur ruims heb je gevel dan de meesten niet snappen. Zo wat dat vindt, ik ken gezwegen in mijn graf. De woorden dat je deur hebt, ik lever geplakt. Ik zin controle over de toonpiet, mijn woorden zijn erotisch. De bier en met de pakken, ja ik beleef een overdosis. Maar de tekst aan pen, wordt belangen in historie, like dankzij een homie. Ze lusteren maar hoor, ik ken de palmares van Pele. Mommy zie je niet op tv, juste met mijn overal een perk. Als af u op 7, maar s'avonds probeer ik af en toe die muziek te steken. Type rapper dat geen vak heeft, kun de woorden niet bestrepen. Maar soms laat ik steken vallen, omdat ze deel zijn van mijn leven. Delen af en toe het deel, omdat ze wegen uit mijn lever. Loem vragen voor te blazen, ook al kregen ze geen ossen. Want een architect van binnen tegen plan en situatie. Ik heb recht voor te praten, vind om danken democratie. En alles is te koop, ja, behalve informatie. Check me in mijn bubbel zitten, met mijn kroon in mijn mondmasker. En hun maand niet meer zit, just maar mijn vrouw moet ze toelassen. Omdat ze vroeger het gevoel had dat ze op de boel past. De kleren leven met verandering, het is raar maar wat dat goed snappen is. Alles is chill maar geen stress, jong. Vredestrijders zijn ook soldaat, gewoon omdat de plicht zo is. Stop die shit, omdat het in mijn leven niet past. Puur ruims heb je gevel dan de meesten niet snappen. Zo wat dat vindt, ik ken gezwegen in mijn graf. De woorden dat je deur hebt, ik lever geplakt. Ze zeggen stop die shit, omdat het in mijn leven niet past. Puur ruims heb je gevel dan de meesten niet snappen. Zo wat dat vindt, ik ken gezwegen in mijn graf. De woorden dat je deur hebt, ik lever geplakt, ja.